Jongen, dat werft de hele dag niet lauwer. Zo. Ja, het meisje naar mij alleen aan het laten zien.
dan komen die grote zaken. We zijn bij elkaar gekomen om stil te staan bij de dood van Manuel Ramon Ketter. 32 jaar in leeftijd gestorven in Leeuwarden. Is onder de bevolking van Leeuwarden en daarbuiten een groeiende golf van verontwaardiging ontstaan over zijn gewelddadige dood. Hoe kunnen we accepteren dat iemand in de bloem van zijn leven beroofd wordt van zijn toekomst? Wat moeten we antwoorden? Moet je klappen op te lopen of erger? Hier past geen makkelijke analyse van de standpunten die je hebt. En ons laten intimideren door de mensen van de grote mond. En een asociale gedrag met een gewelddadige inslag. Er wordt deze dagen veel gesproken over veiligheid en onveiligheid in Leeuwarden. Is die de samenleving normeert, maar dat we dat vooral zelf moeten doen. Wij, de bewoners en de gebruikers van deze stad, zijn degene die elkaar maar nodig stellen en handhaven. Alhoewel er door storm worden gelukt. Willekeurig slachtoffer van een waanzinnige daad van geweld. En onmachtig en verslagen is iedereen die Manuel kende en die van hem hield. En vanavond zijn wij bij elkaar gekomen om in te brengen in een stille tocht voor de stad waar dit heeft. Een stille tocht dat nagedachten is aan Manuel Ramon Ketter. Maar ook een stille tocht als eerbetoon aan alle slachtoffers van willekeurig en baat. Een voorbeeld van zinloos geweld. Iemand aanspreken op zijn gedrag. Dit wordt de antwoord met 14 messtenen en de dood. Mania beeld van muziek en dansen. Koud, ongevoed. Het komt wel fout. Mania, je stem klinkt door de straten van de stad. Een woord, een klank gebroken. Geen nieuw geluid. Mania, je leven kleurt geel, rood en goud. Ik zie de zon en roem. Namens de familie als een stille tocht. En wij komen na afloop hier weer terug. Waarna we alle onze weg gaan. In nagedachtenis
Dat zag ik zo niet, jongen. Je hebt wat hij zegt, goede mensen staan hier. Ja. Ja, en de paarden, ja, het is duur. Ik wil dat noemen, dat is een prachtig. Nee, maar je moet niet klotsen tegen die natuur. Goedemorgen, Zorgenvalken. Ik zei het, ik moet.